Hey, hallo allemaal. Ik denk, ik ga jullie eens even uitleg geven over een albumkit van 49 Market. Ik krijg zoveel vragen over, joh, wat zit er dan precies in? En dan heb ik het over deze dozen. Dat is een albumkit. Ik wil je laten zien wat erin zit. Het is allereerst best wel een hele mooie doos. En daar zit in, kijk, ook aan de binnenkant. Dit is de doos van Crafty Garden. Dat is echt wel een bewaardoos hoor. Daar kan je later echt nog van alles en nog wat mee. Er zit in een beschrijving over hoe je het album in elkaar zet. Het album zelf, de kaft is er al wel, maar de binding voor de bladzijden nog niet. En dan zie je hier allerlei voorbeelden van pagina's en layouts die je kunt maken met de materialen die dus in deze doos zitten. Nou, dan hebben we dus zeg maar het album zelf. Dat ziet er dus zo uit. In dit geval is dit dus het Crafty Garden album. En daarin, even openmaken, zitten allerlei materialen. Hierin zit bijvoorbeeld tags, envelopjes en andere dingen. Allerlei laser cut-outs in allerlei formaten en vormen. En natuurlijk een hele berg papier waarmee je die bladzijden kan doen. En hier aan de achterkant is dan een stuk karton. Ja, je kan het wel een beetje zien. Daar maak je dan de binding voor dit album mee. Want het album zelf is zeg maar gewoon een lege kaft. Wel mooi beplakt allemaal al. Hè? Dus dit is de buitenkant en dit is de binnenkant. Maar dat witte kartonnetje wat hierin zit, daar maak je allemaal, er zitten ook allemaal rilletjes in. Kan je het zien? Er zitten rilletjes in. En die vouw je als het ware als de binding en dan plak je dan je pagina's overheen. Dit is een hele handige kit om mee op vakantie te nemen. Of naar zo'n kropweekend als je dan eens een keertje daar naartoe zou gaan. Of als je beginner bent en, of niet beginner, maakt eigenlijk niet uit. Ik vind het ook gewoon altijd handig als er setjes zijn. Want je kan in ieder geval aan de slag en je hoeft niet meer te bedenken, heb ik dit, heb ik dat. Alles zit bij elkaar. En dit is natuurlijk helemaal fantastisch. Dat er een uitleg bij zit met ideeën over hoe je de pagina's kan doen. Dus dit is de albumkit. Ik ga ook de andere kits van 49 Market nog even uitleggen. Dat doe ik in een aparte video. Tot later!